Hartstikke snel. Even. Kijk, ik hang dit even in het zonnetje om even goed te kunnen laten zien van wat ze te eten krijgen. Sommigen van jullie zullen misschien denken, is dat nou alles voor de hele club? Ja, dit is alles voor de hele club. De dierenarts houdt dat allemaal fijn uit in de gaten. Ik heb net gezegd hoe snel ze groeien. Dus in elk geval, ik mag ze niet meer geven, ook al zou ik dat graag willen. Ik zou er liever ook een springpark in hangen, maar ja, dat mag niet. Dat doe je. Ik hoef aan jullie niet te vragen omdat er zo weinig viseters waren, wat voor soort vis dit is. Ik zal het gelijk zeggen, dit is een wijting, oftewel een lekker bek in ongevangen vol. Ja, ik wilde net zeggen, als ik ga voeren, echt ga voeren, alle kinderen door de knieën zakken, dat de volwassen mensen eroverheen kunnen kijken. Jongens, allebei op de knieën, of op je billen gaan zitten, maar ook, dat wil ik geven. Want iedereen wil dat altijd graag even zien, want het is al zo weinig. En weet je jongens wat ze het lekkerst vinden hiervan? De ogen. De ogen vinden het lekkerst. Zo'n Engelse vlog. Hartstikke lekker. Die vliegen er als eerste uit. Trouwens, jongens die hiervoor hadden zitten, het kan een beetje spetteren, want ze worden steeds wilder. Maar het is gewoon een zoet water. Je hebt geen vlekjes op je kleren, dus moet het nou of niet kwaad gaan worden. Het gebeurt helemaal niks. Maar het kan een beetje spetteren, want ze worden steeds wilder. Nou jongens, dat gaat niet. Kijk goed. Wow. Je kunt nu heel goed zien dat ze op zijn beurt eten. Dat kun je zien. Eentje neemt een hapje, schiet weg, komt weer een ander, neemt ook weer een hapje. En zo gaat dat door tot de hele boel is geconsumeerd. Soms hebben ze zoveel trek dat ze ook het bot, dus ook die schedel opeten. Dat is niet altijd zo. Soms doen ze het wel, maar het is al bijna gebeurd hier. Ter informatie, deze dieren zijn wel in staat om met een koe van zo'n 500-600 kilo binnen 10 minuten te laten. Maar dat doen ze nog niet met 20, maar met een paar honderd natuurlijk. Dus ze kunnen het wel. Laten we nog heel even aan het kettingje houden zo. Ondertussen gaat hij nu nog veel plezier.